De verkoop van vuurwerk loopt redelijk goed, ondanks de economische crisis. Dit zegt Jai Prakash Bodhitewari van de Grote Boom Bommelparadijs, als hij zijn ervaringen in een gesprek deelt met de nieuwsdienst. We spraken de ondernemer vandaag in verband met de start van de landelijke vuurwerkverkoop. De zakenman verwacht dat de voorraden rond de jaarwisseling ook dit jaar uitverkocht zullen zijn. Ik heb gezien, dus vandaag zijn we open. Maar ik zeg, het komt wel. Hè. Mensen komen gewoon vuurwerk kopen. Want we dachten, hé, prijs heet toch? We hebben 31 koers toch? Maar ja, toch zie ik, mensen komen gewoon om wat ze nodig hebben om te kopen. Want wat we hier hebben, zijn alleen maar pagaras en fonteinen. Begrijp je? Ja. En de loop is toch? Toch goed, heel goed. Maar dit jaar zijn er dus in vergelijking met de twee voorgaande jaren meer containers aan vuurwerk geïmporteerd. Schat u dat alles uitverkocht zal worden? Ik denk het wel. Want vuurwerk is een ding, dat staat net als een show toch, voor december. Dus iedereen, zodra ze nu beginnen, dan kijken ze, hey, ik heb vuurwerk nodig, dus ze moeten een beetje vuurwerk kopen. Bodhitewari is rond 9 uur 's morgens begonnen met de verkoop en tegen de tijd dat de nieuwsdienst hem sprak, waren al enkele tientallen mensen de zaak binnengestroomd om vuurwerk te kopen. Toch een 50 mensen, begreep je? Ze komen, gaan, komen, gaan. Dus iedereen, ze komen kijken, maar ze kopen en ze gaan weg, andere keer of later of morgen komen ze weer terug. Dit jaar is dus 2022 op 2023. De voorgaande jaren was het slapper? Nee, altijd is het. Kijk, vuurwerk is altijd, vooral bij de Grote Boom Bommelparadijs. 31, als je komt, dan zie je dat ik niks meer heb. Begrijp je? Dus ik weet vooral, je moet je klanten hebben. Begrijp je? En als je goede klanten hebt, de massa zijn die toch? Dus allemaal komen, ze kopen en ze gaan weg. Dus het is eigenlijk een soort traditiegetrouw van Suriname. Ja, vooral voor december, die 5 dagen. Iedereen neemt het, ik wil een show komt. Als je ook komt, dan denk ik, smogo. En ik zat kartakba. Het was hetzelfde als vuurwerk. De zakenman merkt ook op dat hij rekening houdt met de prijzen, omdat het waar verkocht moet worden. De brandweer meldde eerder al dat er zeker meer dan 34 containers waren geïmporteerd voor dit jaar. De verwachting is dat er flink vuurwerk afgeschoten zal worden en dat kan tot 3 januari 2023.